Goedenavond beste kijkers en welkom hier voor een serie van de laatste 2 afleveringen van de Orgels van Zeeland met Tim van Elderen en Jan Rubbens. 2 afleveringen uit dezelfde kerk. 1 met een interview en een demonstratie en 1 met een muziekstuk. Hier vanuit volgens ons de enige koepelkerk in Zeeland. Het is natuurlijk de helaas niet meer in gebruik Oosterkerk te Middelburg met het prachtige 240 jaar oude De Rijkere orgel. Het ultieme Zeeuwse orgel, gebouwd in Zeeland en het heeft ook zijn hele leven in Zeeland doorgebracht. Nou Jan, heb je er zin in? Ja, ik kan niet meer wachten. Zullen we gaan beginnen? Ja, ik kan ook niet meer wachten, dus ik denk dat we er het best maar gewoon aan kunnen gaan beginnen. Ja, beste kijkers, wij staan hier in de prachtige koepelkerk in Middelburg. Ik heb al heel vaak tijdens rondleidingen in Middelburg daarna de Lange Jan beklommen. En dan zie je zo die koepelkerk liggen, maar daar ben ik nog nooit binnen geweest. En daarom hebben we iemand uitgenodigd en die is ook gekomen. En die gaat zich nu aan u voorstellen. Mijn naam is André Poortvliet. Ik ben organist in de Oostkerk hier in Middelburg. Prachtig. En ben je in Middelburg geboren? Dat niet. Ik woon hier al ruim 15 jaar. Ik ben wel Zeeuw, geboren in Kortgene. Ja, we hebben natuurlijk iemand en die kan alles uitleggen over de historie van de kerk. Vertel. Het is een heel bijzonder kerkgebouw uit de 17e eeuw inderdaad. De bouw heeft bijna 20 jaar geduurd. De Oostkerk is in 1667 opgeleverd. En het is een heel mooi voorbeeld van het Hollands klassicisme. En barok zie ik hier ook terug, klopt dat? Er zijn veel barokke invloeden. Die zie je met name aan de buitenkant ook van het gebouw. De uitbundige decoraties onder de ramen. En ja, heel veel vormen eigenlijk ook aan het ontwerp van de buitenkant van het gebouw. Sinds 2018 vinden hier geen kerkdiensten meer plaats, maar is Stichting de Oostkerk eigenlijk de drijvende kracht. De Oostkerk is een cultureel podium. Dus er vinden veel concerten plaats. Klassieke concerten, populaire concerten. Maar ook orgelconcerten met het bijzondere De Rijkere orgel. Er vinden nog andere culturele activiteiten plaats, zoals debatavonden, poëzieavonden, etc. Dus een hele mooie ontmoetingsplaats op cultureel gebied. Nou, dank u wel voor de gastvrije ontvangst. Ook de koffie en zo en dit interview voor je tijd. En natuurlijk heel veel succes met alle evenementen. En ik denk dat nu het punt gekomen is, de tijd om Tim uit te nodigen om het orgel te bespelen. Welkom beste kijkers hier op de orgelbank van het prachtige orgel hier in de Oosterkerk. Dit orgel viert 5 september de 240ste verjaardag van zijn ingebruikname. We hebben 3 klavieren, dat is in die typisch Nederlandse stijl uit de 18e eeuw, zoals men ook ziet in de Müllers van bijvoorbeeld Haarlem en zo. We hebben een relatief discreet pedaal voor een orgel van deze grootte. Maar we hebben toch zeer krachtige tongwerken die ook niet goed samenwerken met het plenum van het hoofdwerk. Daarom gebruiken we die tongwerken op dat hoofdwerk ook bijna nooit. Maar gebruiken we de tongwerken van het rugwerk, of rugpositief, dat het achter de organist zit. En daarom zijn die hier echt heel luid aan deze speeltafel. Voor de rest hebben we natuurlijk tremulanten en een heleboel solostemmen, zoals deze prachtige Vox Humana. En ik kan er nu enkele versen spelen van Eventide, Abide with Me, Fast Falls the Eventide, een melodie van William Henry Monk. Ook zeker bekend binnen de Nederlandse kerkelijke kringen. En ik denk dat iedereen het laatste vers wel kent en ook weet waarom dat ik daar het orgel in zijn volle glorie laat schitteren. Ik bouw langzaam op. Ik begin op enkel de 8 voetjes van het hoofdwerk. Daarna pak ik er een solostem bij in de vorm van die Vox Humana. Dan bouw ik mijn weg op tot een vol plenum, begeleid met ook
die prachtige trompetten. Dat was dan weer een aflevering van de Orgels van Zeeland met Tim van Elderen en Jan Rubbens. Vanuit deze prachtige koepelkerk hier in Hartje Middelburg, de Oosterkerk. Met het prachtige De Rijkere Orgel uit 1783. We hopen dat u ervan genoten heeft. De volgende aflevering, de laatste van deze serie, zal ook vanuit deze kerk plaatsvinden. Nou Jan, dan rest ons nog om de kijkers een prettige avond te wensen, toch? Jazeker, een fijne avond. Nou, u heeft het gehoord, dames en heren. Een fijne avond nog en we hopen dat u ook van de volgende en laatste aflevering zal genieten.